denk dat ik een van de eerste was dat iedereen aanhouden bij de Oktoberfeest. Verleggen dat de rijplaten vuren door de containers plaatsen vanaf jaar 1 eigenlijk al. Maar gisteren er ook dan privé feest vieren? Ja. Wel leuk hè, dichter ook hè. Ja, dat moet ik. Ik heb zo te veel gestreken hè. Ik moet heel eerlijk bekennen dat ik een trouwe bezoeker ben van het Oktoberfeest. Want ik denk dat dat iets is waar zettert, maar we gaan Limburg groot op mag zien. Daar hangen de bandjes daar, dus ja. Oh, dus Alle bandjes van alle jaren. dit has geen editie gemist? Nee, ik heb geen editie gemist. Kent ze chef persoonlijk? Ja. Ja, dat is wel een kiepenvelverhaal, hè? Slijf, hè? Chef Scheurers, Ja. niet meer onder ons helaas. Nee. Wel flink ziek, hè. Wie goed heeft hem gekend? Ja, ik werkte wel heel veel met hem samen, ja. Het leven Jammer, is hè? soms keihard. Ja. Niks aan te willen, hè. Nou, En hij was ziek en hij had het niet gered, hè. Dat is ook de ziekenwand, hè. Wat daar op hing, die zijn er allemaal niet meer. En die kwamen niet aan. en Nou, we kunnen maar komen er aan, hè. Kamerui, dat is heftig man. Ja, joh, dat zijn van alles gaat, hè. Neem ze eens op. Ja, Als we bovenaan links beginnen, boven de is- man met het huntje Dat erboven. is Harry, dat is al bij mij bij de Zaterdag-Avenue. De honger is in het verdun, Sylvia, Jos Pome, Fitz Renner, Nico de Neve, Jos Kwees, ja, Mertes. Ja. Oh, ja. Ja, maken ook leuke dingen hier, ja. Ja, want dit is een ruimte om te feesten. Ja. Dit is een ruimte om af te schakelen. Ja. Maar de gijs me dat niet vertellen, dat ik toch op kan spelen of wat? Dat is even de serie. Serieus? Ja, Echt? dat is mijn hobby, ja. Dus de speels niet? De maakt geen muziek? Ja. Hey, pak hem even. Ja. Ivo. Hier, dat hangen de oorkondes. Dat gaat in Oostenrijk. Nou. Lot even, we hebben een geluidsman bij ons, dan zetten we dit ook even aan het werk. Nou. Dan hebben we ons kijken als het goed kunnen bij. Oh, dat... Hij had hem zelfs al aan. En het geluid gaan, hè? Ja, denk ik sowieso altijd, hè. Eens even kijken. Een verrassing bedoel je, ja. Nee! Jong, loop ik tegen de hand geven. Hey. Ik kon dadelijk de buurvrouw kussen, dat ze ons attent heeft gemaakt op... Maar jongens, bist ik toch mee goed geworden? Nee. Ik was altijd een liefhebber van de muziek. En ik vond het geweldig. Vroeger, ik ben nu 48. Zeg maar 20 jaar geleden waren we nog geen Oktoberfeest, of 24 jaar geleden. Toen waren er nog maar een paar bandjes wat Tiroler muziek maakten. Er waren de Batsenklassers, de Maasboeben. De Batsenklassers komen dit jaar weer, geloof ik, hè? Op het, Ja, maar ja, die zien door meubilair, hè? Zo ja, zeker. Dat zijn eigenlijk de behoorsen, de muziek. Ja. En daarna is het Oktoberfeest gekomen en daarna kwam een versnelling. Er komen zoveel bandjes, bekend in iedere stad heeft wel een orkest.
in Tiroler muziek. Ja. En op een moment trof ik een man en hij zei het van Ivo, dat kent zich ook. Ik zeg, maar ik heb er helemaal geen tijd voor. Hij zei, dat moest wel 2 uur per dag moest ze oefenen. Ik zit er gewoon in doen. Hang hem tegen de omzet, en hem tegen de smet. Maar ja, het karakter is het niet opgeheven. Eraan beginnen. En begin, om op kant zei de moer opgegooid. Maar op een moment dan dat gaat goed en dat gaat goed en dan ben ze vertrokken. En toen zei hij tegen me, als ze binnen een jaar op de bühne steeds, dan kun je het goed met dich. Dan doe ik wat in de foeiepot. Ja, en dan kwam meneer Schalgers aan. En zei er even van rimpel op. Kom eens even optreden. Ik zeg, hey, dat is niks voor mij. Ik zeg, wat is dat dan? Oh, een paar lui in de tent zetten. En dan komt het goed. Dus ik achterom naar binnen, de slips om. En ik ga de trapknop zitten, de tent met zo'n lui. Welk jaar was dat? Ja, dat is al heel lang geleden. Ja, dat begin jaren. Want, ja, ik ben zelf een trouwe bezoeker van Rempelpop. Ja. Wat misschien wel het... oh, dat moet ik eigenlijk niet zeggen, want dan kom ik er misschien niet meer in. Ja. Dan wordt het nog drukker. Dat is een waanzinnig evenement tijdens het Oktoberfeest. Hè? Die oudjes allemaal. Ja, prachtig. En Dus- vooral dat evenement. En ik ging door de trap omhoog. En ik zei, wat moet ik hier doen? Dat doe me gewoon als normaal hoogdays. Ja. Dus, je hebt gezegd, je hebt verteld, je hebt muziek gemaakt. En dan ging de trap omhoog met 0 optreden. En dan ging de trap omleeg. En de goot was 24. Zo snel gaat dat. En dan, Geweldig. toen heb ik 2 jaar opgetrooid overal. Ja, en toen moest ik een keus maken voor het bedrijf. Ja. Ik kan ze niet hier de vrijdag, zaterdag, zondag wegzien. Nee. S'avonds. En ik... proficiat nog trouwens, met die trouwdag. Ja. Ik zie daarachter Petra en Ivo, een festival der Liebe. Ja. 18 juli 2009. Ja. En wie lang kent je elkaar al, Oh. Dick en Petra? 24 jaar. Ja. Of stond hij toen bij Rimpelpop, zocht ik Ja. spelen en dood van? Nou, wie heb je elkaar ontmoet? Ja, oh, dat is heel lang geleden. Verkozen ze al elkaar een tijdje en op een vakantie in Zeeland komen verstijgen. En Als hij eerst niet van hey. die waren van Buchten. En die komt ze dan in Zeeland tegen? Ja. Op een camping of Ja, zo? dat is wel toevallig. Dat had ze moeten zien. Dat had ze moeten zijn. En we zijn er altijd heel blij met elkaar. Belangrijk, hè? Ja, we doen ook samen het bedrijf. Ja, ze uit kantoor. Hè? Ja. Dus ze snapt wie het bedrijf werkt en wat ze Ja. er veel moest doen en lot. Ja. En zondags maximaal genieten dan. Ja. En nu ook een beetje boevak vieren. Oh, Dus ja. ja, ik ben nu aan het werk nu, tot 4 uur en dan we gaan het terug of gaat leuk zo. Ja. Oh, dus dan maakt pap de dagen iets korter. Ja. En 2 chauffeurs hebben vrij. Oké. Dus Die, op halve kracht genomen, ja, de ja. Hesterveer. En ik kan me voorstellen dat zo'n vrijdagmiddagborrel dan wel een zoete hand hebt. Ja, Wie ja. laat kan dat dan weer, Ivo? Nee, ze stoppen om 7 uur. Hè. Oh, dat is... Ja? Ja, Nee. dat is officieel. Ja, nee, is leuk. Huh? Ja, dit is... Hey! Is dat... Ja, dat is door de broeder. Dat was de bruiloft? Ja. Kijk, dan zie je... Hij is het goed getroffen, jong. Ja. En die houdt ook wel van een feestje. Ja. Dus die giet ook in de dierendol mij nog... Ja. Wat dit het vrijgezellenfeest dan? Ja. Wat best ze door een doen? Want door Suze van alles kunnen maken. Hoe die foto. Maar, vertel zelf even een misverstanden te voorkomen. Nee, dat was oude ambachten. Dat is trucage. Al trucage. Ja. Welke oude ambacht is dat, Ivo? Ja, het oudste. Kus de kou. Kus de koeien kussen. Ja, leuk. Hé, maar daar hangen dingen, het zielertaal, dat is... Daar heb ik een werkles gehad. Dat is mee bijspreken op de techniek. Als ze van die gasten een oorkonde krijgt, dan, Ja, die doen ook de professionals doen. dan ben je geen pannenkoek. Nee, ja. Moest er eigenlijk mee doorgaan, hè. Ja, maar daar kent ze toch gruurs op zien, of niet? Ja.
Stimmungskanonen. Ja. Ivanhoe. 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 Die Oh. stimmungskanonen. Oh, zo schreef ze dat. Ivanhoe. Ja. Kijk, Hoppakee. zo hem door. Ivanhoe. Ivanhoe. Is dat ook die intro-muziekje bij optreden? Nee, af we beginnen gewoon. In de gekke slaag, gewoon lachen hier brullen. De lui amuseren. En die zelf amuseren. Als die zelf amuseert, ze amuseren de lui zich ook. Ja, dat is belangrijk. Oh, Ja, klanten? ja. Geet altijd door. Ja, we zien toch bijna klaar. Geet altijd door. Ja. Ken je te drinken aan mee? Ja, je kent Ja, het is van de een wand beetje, hebben. Je kent van het de is een wand beetje hebben. vreugd voor de vrijdagmiddagborrel, hè, jongens. Ja. Even kijken wie laat het is. Ken ik het fris? Het is 11 uur, Ivo. Dat vind ik het fris. Ja, zullen we voor het beeld gewoon zeggen dat we wat fris willen? Ja? Kom hier. Ik heb er aan moeten hoor.